Oh, dat nodig, dan bereik ik in twaalf. Dus dat is misschien wel een leuk plakje om even wat leuke foto's te schieten. Wauw. En we gaan over het Rijn. Maar het goed is als het oer treiken droeg. Dus dat hoop je wel, jongens. Daar houden we net zo van. Maar we zijn begin toch omheen. Goeiemorgen, een nieuwe weekvlog. En ja, dit is de tweede vakantievlog, want we hadden 2 en een hele week op vakantie geweest. En deze keer wie het tiert van stroom, want bij ons camping in de buurt wie geen stroom, dus we moesten even oorloeren rijden. Maar we hadden een stroomvlog en we hadden nog even geshopt. Check maar even. Nou, goeie. Ja jongens, we gaan even ongeveer een oorloer in de auto zitten. En we zijn nu vlakbij het stroom. En we hadden al een plakje op het stroom gereserveerd. Maar we zijn nu even, we hebben een hapje eten en een ijs gehoord. En we zullen nog krijgen een paar shopjes bij want hier is een hele leuke grote boulevard. En dan gaan we aan zwemmen naar het strand en even lekker zwemmen. En hoe vind je het wetter heel nou? Het wetter, dat wie gewoon 24 graden van de zee. Wie echt lekker het wetter, hè? Het wie warmer dan het wetter op de camping. Ja, het wetter hier in de zee is nog warmer als het wetter in het zwembad bij de camping. Dus dat is heerlijk. Dus wij zullen nog even shoppen. En daarna zullen we lekker naar onze stroomwedjes in het ska. Want het is best wel heet. Hoe heet is het jou? 30 man. Oh, 30. Nou, het viel wel op van mij als 40. Want je weet, ik gewoon net al van warm waar. Nou, dan mag je vooral naar Italië gaan. Dat is hier bloody hot. En vandaar dat we even shoppen gaan. Want in de winkels is lekkere airco. En daar hoor ik wel van. Super saldi, super verkoop. 25%, maar dat was het. Oh, is lekker cool. Heerlijk. En bonus Bambino Kids. Oh, een shimmer. Men komt eraan. Nou, Ildo had wat roze uitzacht. Ben je badslippers zaak, want die zitten hier net meer lekker. Hier groeit als kool. Ziet er al je wel heel leuk uit, Ilda. Oh, hier ben ik bandjes. Roos moest nog bandjes zetten. Oh, shit, die. Laat die maar in een roosje. Misschien kan ze die wel haar. Wat haast van mooi ze dan. Laat eens zien, hoe maakt dat? Ja, en een tas vol. Nou, dan maar we nog maar net stroom dan uit, jongens. Ja. Wil lekker zwemmen in de zee? Ja. Ja, kun je maar eens een winkeltje eraan hebben bij de zee. Hetzelfde bedje. Ja, we hebben hetzelfde bedje. Dus handdoek lijkt nog op het bedje. Hey. En gaan we lekker weer in de zee. Lekker zwemmen. Nou, dit setje gaan we huurt. Niks er om een ochtend terug. En deze gaan Mark en Angelique. Maar we gaan aardig eentje rennen. En dan ben we bij wetter. Even opfrissen. Bloody hard. Hit. Gauw dat wetter. Nou, dit is dan het strand. Het is echt super groot. Daar is een haven. Heel volle stroombedjes. En daarachter zie je de bergen. Ja, de hele sterretjes hier. En hier is de zee. Het is super warm, hè? Ja. Lekker man. Wie krijgt net een golf? Ja? Zo, dit is Pak hem. Hoppatee. Nou ben ik heel benieuwd dat je hem bouwen kon, jongens. Hoe je komt al je wetter in, heel dan? Maar je hem eigen vierwerken heen. Jelke redder voor mij. Hilke, jij ook meer met Del? Wauw. Nou, dat komt vroeger echt, jongens. Maar als ik dat nodig dan bereik ik in 12. Ja jongens, wie zullen ze de bril weer wat inpakken en dan maar weer even richting onze camping. Maar dit is wel even leuk, even een afwisseling van het zwembad, wat echt heel leuk is. Maar even het stroom is in het belangrijk. Letter die weekend hebben we heerlijk eten en de band water en genoten van prachtige zinnenbloemen vlak bij de camping bij Farmshop Pizzeria. Check. En het is hier echt prachtig. Zinnenbloemveld, nou check het uitzicht überhaupt. En ik ga je dat het hier heerlijk eten is. Dus de bandjes kun je boordje. Begin Bolivian. Lekker eten bij de Farmshop Pizzeria. Vet mooi. Mooi plakje jongens. Oh wat leuk. Is er aan voetballen? Oh shit ja. En al je... Ja, ik kijk misschien net wel winnen. Ja. Yes. Had er maar voetballen in. Moest echt hier. Klim maar naar boven dan.
Wat hast du gevonden? En dan zeg ik weer niet wat het is. Oh, bamboe? Bamboe? Ja, bamboe. Ja, dat is bamboe. We binnen even bij de zinnenblom, want dit ziet er wel heel leuk uit, jongens. Dat hebben we nog net jij zien, hè? Dus dat is misschien wel een leuk plakje om even wat leuke foto's te schieten. Wauw. Ja. Nou, Echt een foto, man. dit is echt heel Dankjewel, dankjewel. Ja, vooral de laatste. Oh, schattig. Ik denk dat u ziet en direct gaat wel eens, jongens. Ga je maar zin in eten? Ja. Ik wel. Ah, misschien wat voor lekker eten Hoe hebben. lang het eigenlijk is de Oh, het is er al. Dit ziet er lekker uit. Lekker Italië. Oh, zaken. Oh, ja, zie je een foto gemaakt? Dat sowieso, ja, het zit op kader. Oh, heerlijk. Oh, en nog een lekker. ijsje. Ja, toetje dit, hè? Cheesecake. Wat dat bellen? Zit ik lekker bij zien? Oeh, en hij had appeltaart met ijs. Lekker eten, jongens. Oh, nom, nom, nom. De Jure de Moine. Mooi oranje moantje, hè? En het is echt tijd om weer naar uw camping te gaan. Maar wat hebben we hier heerlijk eten, jongen? Heerlijk. En dat mij een... Die cheesecake werkt lekker, ja. En dat mij een ondergaande zinnen. Hey, later. Mijn mem zijn ondergaande zinnen. Het is een opkomende moanne. Sorry, oké. Later. Opkomende man. Later. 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 Nou, En ja, het wie werd tijd voor een uitje. We moesten weer even een uurtje in de auto. Maar wat wie dit de moeite waard. Want we gingen de Elsa Trail doen. De Elsa Watervallen. En nee, het hier niet uit te staan bij de film. Maar wat wie het prachtig. Ja, ik kan het wel vertellen. Maar ik zou zeggen, check maar even. Wauw. Hier met al je mooie watervallen. En maar straks nog één kennen. Dus we hebben waterskontje maar. Dat ben wel scherpe stien. Maar ik dus ook nog even lekker alcohol. Want dat mij wel. Het is 38 en heel graad. Dus ik zal gauw wat beter op zoekje. Hier is uw eerste afdaling al. En ik ben heel benieuwd wat we zien komen. De Elsa Watervallen. Waar gaan we hier? Meneer Voodoo. Hier is al een flinke stroming, hè? Ja. Zit al meestal direct in, ja, dat zeg ik ook. Oh, leuk, ja. Oeh. Maar we kunnen niet wetten? Even een alcoholje? Cool. Ben je net zo jip, toch? nee, ik denk het niet. Oh, dit is lekker wetten. Maar als testjes doe ik zijn tanden. Nou, het valt daar. Ja? Ja. Dit is mooi, zaken. Nee! Nee! Het stroomt het best wel snel, hè? En, ja. En hier binnen dit is echt heel helder wetter. Misschien liep het nou net zo. Maar het is echt heel helder wetter. En het is best wel koud. Maar ja, er zijn ook alweer leuke watervaltjes. Maak ik een foto van je meidje, Bella? Ja. Bella, ciao. Ja, een beetje omheen. Ja, ja, prachtig. Beetje lightje alweer. Lightje. Nog hier dichterbij. Lightje, lightje, lightje. Pindakaas. Nou, hier kunnen we wel even lekker zwemmen, jongens. Wie kan even zwemmen? Oh, dit is Dat zo. Nou, dit is wel heel fijn, hè, net Hildau. Maar ik viel een stukje lekker fris. Oh, lekker. Lekker, man. Zaken druk al? Oh, daar is zaken al op pauze. Ja, dan gaan we weer verder. Oeh, hebben we nog een bredje, Ili? Wauw. Oeh, de grote stap. Ja. Is die net prachtig. Al die visjes? Oh, zo grote. Oh ja. Nou, maar ik maar ook. Wauw, wat voor kleur had het wetter hier, Hildau? Blauw wetter. Super mooi. Echt heel mooi.
Hier is het heel jip, denk ik. Hoe blauwer, hoe jipper. Oh, ben je hem sterk. Wat ben je hem sterk alweer. Ik vind dat niet. High five, ja, ik heb het goed gedaan, jongen. Nou, dit liek is wel een leuk plakje om even een broodje te eten en even te drinken. Krijg wat. Mooi hoekje, Mark. Doe dit zo. Ja. Ja, krijg wat. Kijk hier, een buddy. Weet wat vroeger moet? Ja. Doe die oren nog. Net gek. Wat gaat hier gebeuren, heren? Nou, dat weten we net. Verrassing. Verrassing? De grote verrassing. Kom op, Mark. Oh! Die appel. Hopla. Nou, applausje van Eiten. Hey. Ja, stoer je, heren. Stoer je. Ja, Niet leuk? hartstikke leuk. Was dat een keer? Ja, wat wie dat mooi en wat wie dat wetter mooi blauw. Het weer echt geweldig. Ja, jongens, en toen zie je het ons vakantie in Italië er al weer op. Maar we zijn nog even ondersteunen in Oostenrijk. We gaan er overnachten in een super deluxe hotel. Let ik je misschien. En we gaan nog even de berg op best. Maar als dat wel zo'n succes weer. Nou, check maar even. Nou, goeie vanuit een heel mooi Nouders hier in Oostenrijk. Maar misschien wat een uitzicht hebben we hier. Het is echt prachtig. We gaan juist er bij je heen aanreizigen. We hebben vanuit Italië zo'n 6 uurtjes eruit om hier te komen in Nouders. En we gaan juist wat omstruinen, wat eten. En Joet zullen we met de skilift de berg op hier in Nouders. En er moet een heel mooi park wezen, het Goldpark. En dan kunnen de mensen lekker watchen, hè. Maar zullen we eens even nu skiën misschien? Dit is ons balkon. Let maar zien. Mooi zitten. Ja, kijk, mooi zitten. Ik ben uit de bed. Ja, dit is ons bed. Tafeltje. Tafeltje. Stoeltje. Stoeltje. Wasbak. Wasbak. Douche. Een douche. Bad. Een lekker bad. Wc. Zee. Echt handig. Lacht. Jacht, uit, on. Waar ga je slip dan? Ja. Wie? En wat lijkt je van leuks? Mami. Ja, dat is zo schattig. Van Elsen lijkt er in een slaapkamer een badjas en een pepertoffel. Zullen we eens even onder hé? Niet waar? Kom. Tadaa! Nou, draai eens even een rondje. Is het net prachtig? Nou ja, we gaan juist er even som. Hier is een binnenzwembad. Ja, zaken hier in, hè? Een binnenzwembad hier weer. Nou, daarna kozen dus in een badjas. Ja, al je eigen. Ja. Jelke helpt de auto op. Ja. Doen we de tassen erin. En dan gaan we richting de skilift. Dan gaan we omheen de berg op. Zin in? We werken in de skilift. En dan boven gaan we lekker badje, hè? Ja. Ja, op de berg op. Doe maar. Lopen. Zit er hoe? Ja. Zaken niet bestaat op. Nou, daar gaan we. Bella, ga hier. Zaken niet bestaat op. Niet hotel zijn. Hey. Otsa. Oh, nou. En daar gaan we. En we gaan over het Rijn. Maar het goed is als het onjouwde trekken hier terug. Dus dat hoop je wel, jongens. Hè? Daar houden we net zo van. Maar we zijn begin toch omheen. Maar ik ook heat en mooi waar gewoon in Italië. Ik vind dit mooi wel lekker kwolligend. Dus op zich, alleen de Rijn moet daar wel opgehouden, hè? Hey. Hey, daar zitten ze, hè? Hey, hoe weer het? Leuk. Toch wel leuk, hè? Yeah. Was spannend, maar wel leuk. Nou jongens, nou is het wel wat. Maar het liep het de hele dag Rijn te blijven. Wel heel sneu vanzelf, want ja, die band gaan we wel een beetje lekker maken met dit hier al, hè? Ja, maar hier is zonneschijn hoor. Oh, hier is het Sint-Show. En we zijn, we laten dus gewoon weer rijden. En dan gaan we bij de auto wel droge kleren aan. Er is nog nooit in de Rijn, Mark. Zie maar naar het oorhoesje, daar zit een keukentje in. Dat hoesje hierachter, daar zit een keukentje in, hé. Dat is al wat anders dan die warmte in Italië, hè? Nou, Dat wil ik. let's go. Hey, kom maar Sil. Maar stop over de kant tussen, anders ben we net in één weg. Let's go. Hallo, we gaan sneller.
Ja, ik ben heel sterk. Je bent echt veel sterker. Hè? Ponk! Ja, we gaan hellen. Oeh, ben ik net omkoekelen. You can do it. Kist het. Ja, daar is ze. Ik maak de poes wel. Nou, wetterwillen nemen ze dit. Wetterwillen. Hoezo? Ik kan het zo in dit glas hoor. Nee, Eka. Klasse, Sil. Ik begin toch even. Nou, laten we eens zien het grote baan. Joehoe! Ik val er haast achteraan. Ja, dat hier, kijk. Maar ik hier voor het zetten. Dus die komt helemaal terug. Yes, let's go! I got it. Boom. Nou, dan had je verderop echt nog een heel leuk stuk. Maar ik geloof net dat dat nou maar maat. Maar ik stek nog klimmen en klauteren en fietsen. Fietspaardjes van die crossfietsjes kun je daar. Wee! Daar komen ze, hè? Zit maar een keer rem. Nee, hoe ik net. Zo stijl is nooit net. Dat is wel leuk, toch? Wee! Nou jongens, ondanks het wetter gaan ze toch nog willen, joh. Het ziet er toch wel heel vet uit, dit. Jelke is al helemaal erboven. Ja jongens, als het nou mooi waar is, wie hier de hele dag weer vertoeven kan. Ik jou dat we nou aan, maar de gondel weer naar beneden. Maar het is wel heel mooi. Jammer dat het mooi waar is, hè? Het is het oors. Ja, het is nog helemaal een waterbaan. Het is alweer een waterbaan. Nou, we zijn toch even boven. Ze woont toch alweer boven. Dat maakt het hurley ook net zo vol uit. Oh, helemaal uitgeput. Oh shit, speeltjes. En zie je dat ik zo'n Hier is ook nog een doolhof. Altijd spannend. Ja, welke kant maar je dan op, hè? Oeh. Nou, één ding, het is net koud. Het is wel weer, het is net koud. Dat scheelt, hè? Nou. Oeh. Nee, oh jee. Een aanslag mist misschien. Oh, nou, jij kijkt er in ieder geval uit. Nou, vereind, verzopen kot. Wil je het aan, wie maakt maar richting de gondel en de huis? Ine wil me. Hey jongens, hij moet weer zin aan de Broeksterwaard? Ja. Ga je wat mist? Ja. Waar gaan we mist? Boeken? Nee, Boeken? Jiske. Die mis ik echt. Jiske, ja. Gringo. En Gringo. Plaak en Beppe, tante Iels. Ja. En dan moet Chibbe. Ja. Sver en Famke, tante Viv. Ja, Lois en Vis. De eitjes, de Shady. knietjes. Shady. Die gaan En ik lekker moet naar eens huis, mijn jongens. vrienden hebben een beetje. Ja, snap ik. Ja. Nou, op naar Broeksterwaard. Eerst maar even naar droge kleren aan en in de auto en dan jumpen we. Hoe lang gaan we nog rijden? Zie je, dan wordt het schreeuw. Ik hoop dat die mijn koers. Hoe laat is het? Het is nou tolvoer. Zeg je wat doei? Doei. Nou ja, ondanks de gigantisch volle Rijn hadden wij een supervolle Willehoorn en ja, hadden we toch nog wel genoten. Mooi waar, wie mooie rest, maar ja, dat ga je net in de hoorn. We hadden nog een goede reis naar huis. We moesten nog zo'n zien hoe een rieden, maar dat is heel goed gegaan. En we zijn nu wel lekker thuis in ons eigen, wat echt wel heel heerlijk is. Van ons successen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Moet een eindje slag. Hey hoi.